De gemeente wie juist een bod verdeeld over het beschikbaar stellen van het geld. De oppositie vindt dat er eens net voldoende informatie is om die extra subsidie te jan. Er is een subsidieverstrekker en er is een bouwer. En de bouwer is nou mogelijkerwijs slachtoffer. En als we nou jouw geld, dan binnen het twee partijen, dan word je toch wel weten dat die twee partijen in ieder geval helemaal de goede dingen die in hebben. En dan hier we de informatie hebben, de volledige informatie, helemaal onderbouwd. En dan hier we daar een oordeel aan kennen. Poppen dat zou er nog eens bezocht worden moeten om de lawaai en het bouwbedrijf van Norel om tafel te krijgen. Nevens wethouder Maria Krans smiet dat niet op. Er is totaal geen vertrouwen meer tussen de beide partijen. Nou is dat Jilter, wat gebeurt er eigenlijk mooi? Dat geld komt op een rekening te staan bij een notaris. En dat wordt niet eerder uitgegeven dan dat er ook werkelijk bouwkosten gemaakt worden om aan de vernieuwbouw van de lawaai te werken. Van Vreed wordt duidelijk of bouwbedrijf Norel van de arbitragecommissie het stek iepen mat, zodat een nieuwe bouwer onder slag kan.